Van mijn keeper is ook naar Zuid-Amerika geweest. En die brachten de muziek van Zuid-Amerika mee terug en hebben dat met een flamenco sausje overgoten. Dat heet dus Colombiaans. Thank you.
afsluiten met een soort ragtime-achtig nummer. Dat is geschreven ooit voor Chet Atkins. En die zat op een warme middag ergens in Las Vegas met zijn vriend die al veel liedjes voor hem schrijft. En dat liedje heeft dus de titel gekregen Windy and Warm. Is van wat je werkelijk allemaal wil zeggen en wat je met ons wil delen. Maar geloof me, dat komt. In de Zevenblad organisatie wat je al opgezet hebt, hè, daar kan je zo ontzettend veel meer delen. Maar ik wil graag het woord geven aan Anneke.